Nog wel meer dan 2 meter. Nou had ik wel echt mee. Nou maar voor u. Ja. Nou, zet je die mooie blauwe auto, hoor. Ik het sneu. Wat vies van de ballonsjes? Mooi? Mooi. Wie ga je, joh? Ja. 3. Oh, hast. Hast. Goeiemorgen, en na je dag een nieuwe vlog. Oh, goeiemiddag. Goeiemiddag. Oh, het is al middag. Zakers krijgt het squallen, dus het is goeiemiddag. Goeiemiddag, en na je dag een nieuwe vlog. Zakers krijgt het squallen, die gaat even drinken en wat lekkers. En die zullen krijgt het op de tablet. We wachten tot Ilda wekker wordt, want dan zullen we aan naar de theater toe. Want morgen is zaken jitje en dan mag je net alleen nog tracteren, maar had er echt zien benefeestje. De tractages hebben we inmiddels klaar. Jel ken ik ga juist er Jonne te jaren nog ontknutselen geweest om de laatste kleer te maken, maar het is slagen. En nou woest zaken zo heel graag impact haar, of tenminste verstoppen, dat ze net voor het direct schurren. Nou hebben we dit betaald. Gaan we deze erop zetten en dan kan morgen deze eromheen. En maar machine. Tada! Nou ja, dat is dus net wat eronder zit en wordt het echt net vernield. Want ik ben bang dat ik het er gewoon doorheen is dat alles dubbel en plat en stikken is. En dat is schande. Voor de rest van zaken zien benefeestje doen we een soort van survival route. En hebben we dus een beetje een legerachtig thema. Ik heb nog wat spul besteld. Een tafelkleed en vlagjes. En nog een banner met Happy Birthday. En vanzelfs ballonnen. Dus we doen alles een beetje in die sfeer. De band doen in orde klinken. Om een keer zo lekker ravatten door de drek en de modder en lekker vies worden. En ze doen nog een extra setje clean meenemen voor de tier. Dat ze even weer wat opfrist worden moeten. Jelke houdt nu nog een springkessen op. Dus kun je night survival net nog even lekker springen. Nou, en het belooft, want het wiegelt niet heel meer waar, of tenminste een prutterrein. Maar het belooft sowieso droog te worden en echt nog wel richting de 20 graden. Dus dat is wel heel lekker. Zaak en ik in cijfers vast de vlagjes en de ballonsjes ophingen. En wat spul op ziekje van de survivaltocht. En dan morgen, als zaken en squallen is, dan zul ik dat al je vast in kleel is. Hè? Maar in ieder geval even op ziekje waar we al je dwang in. Dus dat is een beetje op de planning van Joet. Oeh, ja, en net de 14. Joen had zaken nog maar zien voetbalclub van Broeks te Worden. Had hij nog een training. Ik zou zeggen, vergeet net te abonneren en te liken. En ik neem je mute bij mij. Nou, we hadden tunnel bij tante Ilse. We hadden nog een touw voor misschien dat we daar iets mee kennen. Zullen we even naar de theater toe? Oeh, weet ik net. Ja. Even draaien dan. Want de zaak even zit er wel onder zit. Ja, zit goed. Oké. De vlagjes had met mij, de ballonsjes. Zullen we eens even vast een beginnetje maatje. Nou, dat is wel handig als je naar achteruit. Want daar zit al aan het meer misschien hoor. Klopt maar op, Wilda. Nu zit ik dat echt. Maar met mijn pie? Pas mijn kont er nog naast? Ja? Ja? Maar... Jontjes, maar we dit mij of net? Die heb ik genomen. Maar we kunnen mij nemen? Ik heb misschien zo'n slalom. Slalom. Dat is leuk. Ja, piontjes nemen we mee. Een 3 of 4 of 6 genoten. Okay. Ga je me vooruit of? Ja. Oh, jok het me hier. Sorry, schat. Zo? Ja. Kriebelen dat een beetje? Ja. Ja. 1, 2, 3, 4. En dan die oorgrutten nog. Ja. Oh, ik kan zwieren. En dan nog die oren. Welke is dat? Nee? Die? Ja. Want nou we precies... Die net voor dit pijltje. Ik denk dat pakken, dan pak je deze wel. Ik denk dat pakken die daar steen voor het pijltje. Zo is het een stennetje in oren. Dat denk ik, ja. Denk je Oké. Hebben ze... Oh, zo'n spacetoon is ook wel leuk. Dan met daar de bal in gooien met of zo. Zo'n grote tonnen. Is het gewoon de middelmaat? Wat is ze? Ja, en één die liedje. Deze? Ja. En Sam. Die. Ja. Oké. Die ken ik wel een soort plankenmaatje, een soort wip. Dat is er omheen rennen, maar dat is er omheen geweest en dan moet er de andere kant op wippen. Wacht even. Maar een pallet of zo. Ja, wel een heel grote pallet. Heb ik iets liters? Dit is Sam. Sam pallet? Wat er nog hout is. Ik denk het haast net mee, joh. Oh, wel hout steken. Zie je, dat is een mooi pelletje. Ja. Nou, als maar we dat heid aan in vrede. Dat zwieren werk vreek heid blijven, oké? Ja. Want we hadden de bak al aardig vol nou, hé. Wat je? Wow. Ja. Maar ik zei, daar in die bak
zeg ik heb een mooi pellet. Ja, maar ik denk dat San ook in, maar dat kan hij dan wel. En dan meteen een balkje eronder. Achteruit. Je bent een beetje zien, Goed, hartstikke best. Hoe zou je hoofd achteruit? Ja. Oh nee, dan een beetje achteruit. Dan een beetje achteruit. Kennen we ja. Ga nog op 2 meter. Oh joh. Dan wel meer. Nog wel meer dan 2 meter. Nou wordt het wel echt reden. Nou maar voor u. Nou. Dan zit je die mooie blauwe auto, want ik wat sneu. Ik dacht met bedoel die zwarte ton. Oh, dat ding. Ja, ik weet niet, dat is een tankje of zo. Dus ik hoop dat stuurt heel goed. Stuurt goed, hè? Dat Ja. is heel best. Als 6 stuurt, dan gaat hij al later op de bocht. Ja. Als je dan hele gisteren opruimt. Zo? Als je een hele gisteren opruimt. Ja. Alleen maar om die trailer. Ja, en om de dikke Mac. Nou, daar zit de glierband. Pak maar die aan nog even. En dan maar weer een ballotje blazen en vlagje brengen. Want even wie hier eigenlijk het meeste, hè? Een ballon. Oh, die hielden van de morgen. Heel een beetje leeg werd, trouwens. Net zo vol mee van hoor. Ah, we hebben wel naaien. Parkeerst hem je? Beetje naar voren nog. Sure. Ja, Hendrik, ik heb wel een beetje naar voren. Mag ik een beetje hier doen? Zo. Ja, dan rem je. Hoppa. Zet hem goed op rem. Even indrukken. En die. Juist. Nou, en zaken. Hoe proeven de donuts? Lekker. Ja, ken wel. Even testen natuurlijk van morgen dat het wel goed is. Deze is best lekker. Ja? Doe eens een pezen. Hildo en oranje, hè? Hildo hoeft het helemaal. Lekker drinken. Als je mensen hebben ballonnetjes op blazen, dan doen we aan de vrachtjes hoor. Oh, wowies. Cool, toch? Tja, even binnen Hildo, dat was eigenlijk wat. Maar je zit wel met wat. Ik kijk hier een Pierre op de bladen. Dat was weer, dus maar maak het op je werk. Ik kijk niet. Maar waar maar even een beetje setjes maatje denk ik. Wil ik horen. Dit is weer een stuk. Zo. Oh. Nee, maar nog even een touwbiebeppers zitje, want dan kunnen we het ook nog wat knoopjes. Dus het is bruin, die hoor je zo. Oh, nou maar even zo. Kampie. Ja, Ian. nog één. Nou, nog één. En dan eerst in een vlagje. Oh, ik krijg hem helemaal pinahol van blaas. Het zit wel echt een meestal. Ja, dat is ook mooi. Hè? Dat is echt een leven. Hoe is het net hier? Je zussen meer? Happy birthday. Zo? Mooi? Yes? Maar eens even zien. We gaan happy birthday hebben al. Happy birthday. Oh, speel up. Water. Daar zit er wel op. Sorry. Dan gaan we een drukje af. Ja, dat denk ik wel. Dus even... Oeh. Oké, wat toch? Let maar hier, let maar hier. Als we de door je tegen, dan maar eens even omheen gaan. Ja. Nou ja, of ze komt er een beetje tussen, dus ik net zo slim. Nog hier? Ja. Zit je gewoon vast? Kaksel. Wat nou? Dat blijft al. Ik moet denken maar als het gaat. Oesh. Maar het kooltje. Die moest bij je naar? Ja. Dan knopen met sorry dat helje en ons van de je weg. Ja, die gaan nog draaien, dus die gaan we nog. Dan is hem er oorheen. Ja. Ja, maar ik druk je wel naar de oren. Ja? En je zit nog vol auto naar haar, hè? Ja. En 2 sets nog. Nou jongens, nog eens even zien. Hier gaan we een heel rond shell maken. Tada! Is het blazen? Goed zo, meid. Nou, dan gaan we nog even de ballontjes doen. In 2 handzaken. Er zitten 12 verschillende kleuren. Maakt het niks uit. Behalve als het niet een keer is. Nee, maar dat is Een niet. keer nooit gebeurd. Ja, volgende. Gaat er al niet. Ben er nog meer ballontjes hier wel? Ben, ga die nog eens een peer op van mij. Is er het wel? Goeie hulp, man. Ja, komt u maar. Ja, dank je heel wel. Ik heb een die aan zijn broeken. Ik is zo. Goed zo. Als je dat krijgt op het zitten hier overheen. Tada! Dan wordt dit de laatste, man. Oké.
Doe die Luca? Ik denk die. Loeken? Ja. Oh, maar wat brengt. Dit weet. Maar hoe is het? Ja, maar het is er nog dan. We hebben een plakje hoor. Ik kan een leuk plak. We hebben nog wat. Nou, wat vies is er van zaken? Ben je tevreden? Ja. Happy birthday, vlagjes, ballonsjes. Ik mis Wat mist het, schat? het. Zie je de stoel? Dat regel ik morgen voor die, oké? Dit stoltje kunnen we bij hij. Deze. Kom goed, mijn had nog wel wat thuis. Vind je dat ook wel mooi? Ja. Ja? Hij moet mij helpen. Ja, een goede hulp. Zie, we hebben hier al heel drinken in neer. Steeds in wat. Zie, al je pakjes drinken. En ik voor het feestje van Freed. Want toen haast morgen een kinderfeestje en Freed komt de familie. Ja, de dozen niet. Oh, maar is het door al goed tegen hem? Nou jongens, dit morgen nog maar even erbij. De tape. En de bon. Ik lees het zwemfest hier even down. Vanmorgen. En ja, wat al het spul van de survival tocht. Nou, dat zet mijn mom aan de kleer, oké? Als er dan iets kwallen komt met die vriendjes, dan is het light het kleer. Oeh! Hoe zeg ik het voor golfka? Wat zei je toe? Zullen ze eens helpen? Ik krijg kleer. Wat zeg je? Wat zie je? Dus zie je hoe mooi we het versierd hebben? Hoe zeg ik op een golfka? Oh. Kom maar. We laten het famke even zien. Kom maar, man. Wat vies van de ballonsjes. Mooi? Mooi. Wie ga je, joh? Zeg je me doei? Doei. Doei, doei. Doei. Oh ja, nou, zal ik hem er even los stekken? Dat kan men wel. Nou, zullen we zien dat Arjen er al is, jongen? Baltje mij. Is er zin in? Ja. Ja, met mij. Maar die eigen teamke heet, dat is wel leuk, hè? Even een extra lesje. Met mijn zin. Wow. Maar het zit een draaitje samen, mooi. Ja, een Het draaibaltje. is zo net. Nee. Ah, daar is Jel, kijk al. Neemt voor een goal mee. Ah, jongen. Wie had dit hoekje maar pakt? Want we wisten net helemaal waar. Maar dit wie eigenlijk, dat is nog wel vrij. Dus het is wel goed. En dan was het eigenlijk zo omzet, toch? Jouke, die zal zeker wel komen. Ja, ik ben heel benieuwd. Het is lekker waardig bij, hè? Ja. Heerlijk. Zeg ik, ga je uit? Hallo. Skop er maar in. Mami. Mes. Ja, stop het, doe maar. Skop me in de goal. Tof, ja, daarin. Skop erin. Oh, haast. Haast. Oh, mis. En ze binnen los. Als je stilstaat, krijg je dan ook vaak een bal? Nee, hè? Maar nou heeft Zager de bal en ik wil de bal graag hebben. Hoe laat ik dat zien? Gewoon een beetje bewegen. Het zijn allemaal kleine pasjes. Hey, dat zijn het ook allemaal mooie kleine pasjes. Hey, nou wil ik niet meer hebben dat je er een Max Verstappen erheen gaat. We moeten iets rustiger. Dan gaan we iets sterker, maar de lamp moet blijven liggen. Nou, kom maar op. Gaat ie weer. Oké. Ik weet toch. Ja, dan wil ik niet meer zien op die gele dingen. Mooi, iets rustiger, iets rustiger. En mooi netjes toch. Goed zo. En daar natuurlijk. Ja, we gaan mooi dribbelen. En ik volg de oranje dopjes. En Saken volgt de gele dopjes. Goed zo. Niet te snel, hè. We zouden als degene voor jou voorbij doppen. Ja, we Saken, hè. Ga door, ga door, ga door, ga door. Eén keer afkappen nog, één keer afkappen. Ja, dat is mooi, mansjes. Maar nou moet je wel door dat poortje heen. Je moet ergens een keer. Kom maar, broekje. Kom hier, tweemaal. Wauw. Ik heb baat. Doe dus echt die best. Nou, sure. Altijd goed. Waar is de bal nou? Waar is de bal nou? Waar is er? Kun je mij vertellen, waar is de bal? Tada! Dank je. Dapper op. Oh nee, oh nee, mispoes. Oh, appeltje vanuit. Gast toe toast, jongen. Net de volle dan klotst de buik aan zijn bord. Hey. Oma, ons klotst de buik aan zijn. Ja. Dorst. Toast. Nou, is goed in bezig, joh. Nog even een partijtje, joh. Heel leuk. Zet hem op. Kom jullie in het veld. Snel, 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 snel. Andere kant op, moet hij weg. Ja, hij is van oranje. Pak hem maar gauw.
Nou, hè, let op. Als we met de handen over elkaar heen staan, wordt het niks. Stop. Oh, blijf staan, blijf staan. Wordt niks, hè. Ah, let op. Milan, ja, hup, tik in, Milan. Ja, kijk. Ja, kijk. Als ik niet beweging ben, krijg ik wel ballen. Ja, kom maar, huppakee. Ja, die zit er al op, Arjen. Jammer, joh. Ja, oh. Ja, goed zo. In beweging, in beweging. Laat zien dat je de bal wil hebben. Mensen die stilstaan krijgen geen bal. Dat komt niet. Hup. Even zelfs met z'n allen alles even oproemen. Dat kan ze best zelf. Hij had ze al je rondwerk. Met even zijwater in. Nou jongen, hoe voest de les? We best. Koek. Hoe voest de les? Heel leuk. Wel leuk ook in mijn vriendjes eigenlijk zo'n les te doen, of net? Ja. En morgen? Wat is er morgen ook alweer? Wist u dat nog? Nee. Wat zou er morgen ook alweer? Oh ja, ik ben Jitje. Oh ja, dat was Jitje. Morgen mannen tractages met een squallen. Morgen je kinderfeestje. Zin in? Ja. Ja, ik ook. Wat? Maar kun je stuk in het wetter vallen mij de opdrachtjes? Wat maar even zien. Mensen morgen eens even zien. Hoe wat wil je doen? Nee, we gaan naar Tante Ilse. Kom maar vast heen. Kom maar vast naar Tante Ilse. Kom maar aan. Nou jongens, ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw tonk omheen en via net de chill te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hondje, ja. Om te naar je chitvlog. Doei!